in de studio is Hilbrand Visser ongescoot van CDA Dantimedeel. Want Scott Jelien in de raadsvergadering van Tiesdje 9 december had de CDA-fractie nadrukkelijk met 2 amendementen, een motie en mondelinge vragen op dit seizoen zich jerrelitten. De fractie wil inzetten op zorgvuldige besluitvorming, bescherming van kwetsbare inwoners en versterking van de dorpskernen. Welkom in de studio. Ja, tegen dank, goeie met je. Ja, 9 december, haast 2 weken geleden, wie de raadsvergadering. Er staan meerdere thema's dit seizoen op. Ja, we hebben een dreigagenda. Ja, dat klopt wel, ja. Om te beginnen, de verkoop van het dorpshuis De Kruiswijk. Ja. Dat wie een van de eerste punten die het voorbij kwam. Zeker. Daar hij hem vragen hoe stelt. Ja. Kist dus daar in mij nemen. Hoe gaat dat? Ja, nee, zeker, graag. Als je dat Kruiswijk verkocht wordt, daar winnen wij voor. Dat is een goede zaak. Zowel voor het dorp als voor de gemeente, voor de financiële boekhouding, zeg maar. Wij hadden er wel wat kritische vragen over gesteld, omdat we zeggen dat in het raadsvoorstel een bedrag kwam, een taxatiebedrag voor de verkoop. En gevoelsmatig, maar later toen we direct een beetje onrekenen, zeg maar, we zijn geen taxateur, maar zijn we wel, is dit bedrag net te bescheiden, zeg maar. En dat gaat net om het net gun aan de uitbater, zou het misschien wel eens even tocht is. Maar het gaat er vooral om dat wij, uw publiek geld gaan. Het geld in de gemeente is van u allen. En een van de taken van een gemeenteraad en van een raadslid is dat we heel zuinig binnen op uw geld, wat van u allen is. En daarom hebben we vragen gesteld. En uiteindelijk is er een debatje geweest. En wie er net een brede steun voor die gedachte. En hebben wij toch meestemd met het raadsvoorstel. Maar wel mijn gemengde gevoelens. Omdat wij nog steeds eigenlijk wel het gevoel hebben dat de verkeerprijs die het vaststelt is onderlegen kont is. Ja, en je hebt in die zin dan een controlerende functie vanzelfs. Ja. Als raadsleden van de gemeente. Ja. Er wie geen meerderheid voor te krijgen om daar nog een nieuw onderzoek voor te starten? Nee, wij hier zijn van wij zijn net poer erop tje, maar laten we nou een maand of een week of zo even de tijd nemen voor een tweede taxatie. Dat we even een second opinion, om het maar even in Gayfries te season nog erbij te krijgen. Dan kunnen we nog eens even zien van zitten we er Safi en Nijst. Daar is even hoe debatteerd worden. En de meerderheid van de raad zei van dat is net een goed signaal. Dus laten we dat net doen. En wij hadden dat geaccepteerd. Zo werkt het in democratie. Soms dan kun je het eens worden, soms ook even net. Wat ik zei is, we hadden goed te horen. En het besluit is nou ook van dat de verkeer teruggaat. Er binnen wat dagen bedenkt hier. Maar dan zal het in handen komen van een particulier ondernemer. Ja, en dit seizoen, 9 december, wien er echt meer onderwerpen die het aanbod kwamen binnen. Zo wien je met de huidige opzet van het zorgcomplex van de Willemstritten. Ja, nee, absoluut. Daar zitten we heel kritisch in. Ja. Wij hebben, dat er onder Willemstritten wat gebeurt, en staat het er nou heen leidt, dat ken ik net. Hè? Dus het maakt net vertutten is en daar we mij elkaar daar een slagje maatje, dat is heel goed. Maar wij hebben inderdaad wat een mooi idee. Want wat er nou gebeurt is eigenlijk daar onder Willemstritten, wat best wel een mooi gebiedje is. Daar komen in een 31 wen-eenheden van een groot deel echt mij zwaar. En wij zijn van dat kan. Maar als je echt ween in mij zwaar, dan zou je eigenlijk verwachten dat je dat in de kern krijgt. Bijvoorbeeld midden in dan wordt. Ik neem maar bijvoorbeeld op het Moenentillenterrein of orenplakken die er in dan wordt. Ik nog wel binnen. En wij zeggen dus dat nou eigenlijk krijgboeten dan wordt. Op oorlog kilometer van het centrum ontstaat deze ontwikkeling. En wij denken dat dat net goed is. Dus wij zijn voor een ontwikkeling op de Willemstritten. Alleen de disontwikkeling vinden wij meer passen eigenlijk in de kom van dan wordt. Vlakbij voorzieningen, vlakbij huisartsen, vlakbij tandartsen en vlakbij de winkels. En wij zijn eigenlijk nog iedere keer vernuren dat er net een meerderheid in de riet zijt. Van daar ben we mij hem injes. Dat vinden wij eigenlijk heel apart. Maar goed, hier gaat het erom dat je soms gelijk hebben, maar net gelijk krijgen. Het zal de toekomst uitwijzen hoe het nou aanrent. Wij denken echt dat als het 10 jaar verder best, dat het zegt, hoe hadden ze dat toen ooit eigenlijk bedenken kunnen? Nou zitten we er een beetje mee in ons maag, dat denken wij. En van daaruit heen wij leven zien dat we in dan wat een mooie ontwikkeling met wijn en zwaar krijgen. Ja, en verder had je hem echt nog een motie in zorgfraude inzien? Ja, daar hebben we heel brede steun voor. Hè. Iedereen snapt wel, we hebben best een heel soort geld zit er in de WMO en in middelen van zorg bij de gemeente. Echt een heel groot deel van de begrutting gaat erover. En we zeggen in Nederland breed, maar ook in Dantumdeel, het risico op zorgfraude. Dat wil zeggen dat toch malafide zorgpartijen
rekeningen sturen, soms dikke rekeningen, die het net eigenlijk helemaal goed onderbouwd binnen, of waarbij het eigenlijk wat skimmig is, hoe die opbouw is. Dat mag je aanpakken, want dat is echt weer het geld van u alle jaar. En daar mogen we bovenop zitten. Want dat gaat uiteindelijk ten koste van de echte zorg en van de goed willende zorgpartijen. Nou, daar zitten we dan bovenop. En dit wie ik rietsbreed eigenlijk wel, dat zijn we er van ja, daar ben wij ook voor. En een goed initiatief van het CDA om daar nog meer aandacht voor te houden. Ja. Dan even iets heel oors. De gemeenteraadsverkiezingen. Ja. Dit komt direct weer aan. Dat is in maart dadelijks weer, de 18e. Zeker. Ja. Hoe zie je hem als CDA Dantemdiel daar naartoe? Heb je hem er een positief gevoel over? Wat zijn de perspectieven? Ja, nee, wij hadden er. Het is altijd mooi. Verkiezingen gaan we nou krijg ik weer met de landelijke verkiezingen, maar ook voor de gemeente. Dat is toch een feest der democratie, zei men dan. Zo zeg ik het ook echt. Wij hadden er echt zin in. Wij hebben echt zin om een mooie verkiezingscampagne deel te zetten vanuit het CDA. Wij denken echt dat we heel wat uitlezen kunnen onder inwoners van Dantemdiel. Wat we de Aron Fjouwer we dienen hebben voor hun. En hoe we verenigingen stiepen hebben, hoe we initiatieven namen voor woningbouw, hoe we ook zorgen hadden dat de jeugd meer meedoen kan. Nou, daar ben een hele positieve verhaal nu te vertellen. En daar hebben we dan ook zin in om een stukje verantwoording uit te lezen onder de inwoners van Dantemdiel. Maar eigenlijk ook weer op naar het vertrouwen te vreden. En 18 maart, mijn meesten weer naar de stembus. We hopen op een hele opkomst. En we hopen natuurlijk op een mooi resultaat van CDA Dantemdiel. Daar zijn we het uiterste best voor, maar we hebben vol vertrouwen. En juist in het landelijke beeld, met Bontenwal als voorman, hebben wij heel veel zin om eigenlijk dat stokje no lokaal weer oer te pakken. En ik die lijn van fatsoen, net de dingen ervan terug te zetten. Goed. Dank u wel voor de intelliachting in deze uitsturing van de Weekend Nieuwsshow, Hilbrand Visser. Ja. En nog één laatste ding. Die is gekregen door de sportvereniging. Ik zie een hele mooie sjaal. Ja, Broekster Boys, hè? Ja. Ik denk, ik hou hem nog even om. Ik had laatst een Sinterklaas cadeautje kregen in de Warper. Kreeg een mooie sjaal van Broekster Boys. Nou, ik denk het is fris waar. Ik hou de sjaal even om.